Beste kijkers, wij zijn op dit moment bij Praktijkschool Hulst. En Praktijkschool Hulst heeft een feestje. Zij bestaan namelijk 25 jaar en in het kader van die 25 jaar houden zij vandaag een open dag. Nou, wij gaan een keer kijken wat ze hier allemaal doen. Annemiek, jij bent directeur van Praktijkschool Hulst. Ja. En die hebben vandaag een feestje. Maar wat is nu eigenlijk een praktijkschool? Kun je dat in een notendop vertellen? Ja, Praktijkschool Hulst. We staan natuurlijk dus in Hulst gesitueerd, zoals onze naam ook al zegt. En wij zijn een school voor kinderen die leren door te doen in de praktijk, zoals de naam ook al zegt. Dus ons vakkenpakket richt zich zoveel mogelijk op praktijkvakken, waardoor kinderen door te doen leren. Onze leerlingen zijn 12 jaar als ze komen en om en nabij de 18 als onze school verlaten. En dan is onze core business om al onze leerlingen aan het werk te hebben. Is er dan tussentijds ook nog een mogelijkheid dat zij stage lopen bij een bedrijf of is het alleen praktisch alleen hier op school? Nee, hele goede vraag, want inderdaad, we doen hier heel veel natuurlijk dus aan praktijkonderwijs, maar het echte leren, dat doen ze op de stagebedrijven. Overigens lopen onze leerlingen al stage vanaf het eerste jaar, maar naarmate ze ouder worden en dat ook echt beroepsgericht wordt, dus de bovenbouwstages, dan gaan we ze echt opleiden naar een vak. En wat ons doel dan is, dat dat stagecontract eigenlijk omgezet wordt in een arbeidscontract. Heb je voldoende bedrijven die er al meedoen of zeg je van kan er nog wel wat gebruiken? Nou, we kunnen er altijd gebruiken, maar we zijn onze omgeving echt heel erg dankbaar. We kunnen altijd nog een klein oproepje doen natuurlijk. Maar we kunnen nog een oproepje doen, inderdaad. Maar gelukkig hebben we echt heel veel samenwerkende bedrijven waar onze leerlingen terecht kunnen. Dus daar zijn we ze gewoon heel dankbaar voor. En vandaag is dus feest, 25 jaar. Er is een open dag. Van alles te zien, denk ik. Ja. En wat wil je ermee bedoelen? Wat beoog je ermee? Ja, we willen eigenlijk vooral onze school laten zien. We zijn gewoon heel erg trots op onze school. We zijn heel erg trots op onze leerlingen, op wat we hier doen. En dan is zo'n open dag eigenlijk een hele mooie manier om dat dus te kunnen laten zien. Dus wij stellen onze deuren open. En vandaag zien onze bezoekers de school in praktijk. Dus in elk vak is er van alles te zien. Waardoor onze bezoekers weten wat wij hier op school doen. Nou, dan gaan wij een kijkje nemen. Ja, Hartelijk bedankt en alsnog gefeliciteerd met dit jubileum. Dankjewel en hartstikke welkom. Vertel het eens, want volgens mij heb je vandaag een taak. Ja, ik let op de gymzaal en de mensen, dat ze niet de verkeerde kant op gaan. Ja. En ik let ook een beetje op de mensen en ik leg uit over de gymzaal. Dus Wat je allemaal hier doet. En je let er ook op dan alle kindjes zich een beetje netjes gedragen, denk ik, hè? ja. Dat ze geen dingen doen die niet mogen. Ja, kijk, bijvoorbeeld als iemand door die deur heen gaat, Ja. dan zeg ik dat ze door die deur daar moeten. De goede route wijzen. En als je op school hier zit, dan wat doe je dan? Bij het lesgeven heb je een speciaal onderdeel? Of zeg je van ik doe hout of ik doe iets met koken? Of wat vind je leuk om te doen? Gym en koken. Ook koken, dat is ook leuk, hè? Ja. Nou, ik zou zeggen, let even goed op je klanten hier, want anders dan halen ze de verkeerde deur in, hè? Ja, Super. deze 3 ken ik dus. Oh, dat is prima. Oké, veel succes vandaag, hè? Ja, dank je. Maakt helemaal niet uit. Ja. Je kan het goed, hè? Ja. Jawel. Doe jij vaker trainen? Ja, 4 keer per week. 4 keer per week. En heb je ook al prijzen behaald? Nee, nog niet. Je moet wel goed trainen dan, hè? En mag ik eens kijken naar die handschoenen, want ik vind die wel heel prachtig, hoor. Oké, zeg. Ja. En vind je het leuk om te doen? Ja. Ja? Ja. Waar wil je er meer mee doen? Wil je nog wedstrijden gaan doen? Of wat is jouw plan? Ja, wedstrijden en wereldkampioen worden. Oh, je wil wedstrijden en wereldkampioen. Ja. Nou, dat is een mooie uitdaging. Dan moet je wel veel trainen, hè? 4 dagen in de week, dat vind ik prachtig. Ja. Nou, ik zou zeggen, heel veel succes. Ja? Ja, dankjewel. Goed je best doen en dat komt helemaal goed. Ja, dank je. Oké, super, hè? Ja. Maar ik moet zeggen, het verbaast mij ook wat hier allemaal te doen is en te zien is. Want ik bedoel, het is uniek natuurlijk, hè? Ja, ik denk dat het daarom ontzettend goed is dat er een open dag is. Ik begreep ook dat dat de eerste open dag. Maar zelfs alle inwoners van Hulst, ja, ze hebben wel van de praktijkschool gehoord. Maar wat er dan allemaal gebeurt en ja, echt wat waardevol dat zij hier voor de gemeenschap bijdragen. Ja, dat mag echt gezien worden. Het is een eye-opener, ik vind het zelf ook, hè? Ja. Nou ja, daarom een open dag. En waardevol voor Hulst, waardevol voor de leerlingen en goed voor de toekomst. Juist, dankjewel. Graag gedaan.
Ik zie jou hier heel hard werken, maar wat ben je eigenlijk aan het doen? Ik ben die fietstassen aan het maken, de fietsonderdelen aan het maken. Voor de fietstassen. Voor de fietstassen. Ja. En die fietstassen, ja, ik heb begrepen dat jullie de enige zijn die hier maken, de fietstassen. Ik denk het wel. Ik weet het zelf eigenlijk niet zeker. Werk je lang? Of doe je dit al lang? Nee, nog maar heel eventjes. Nog maar heel eventjes. Ja. Vind je het leuk op school hier? Op zich wel. Oké, goed zo. Nou, ik zou zeggen, werk ze lekker verder. Is goed. Nou, we hebben zojuist Finn gezien die onderdeel aan het maken was voor de fietstas. Maar kun je iets meer vertellen over die fietstas? Want het is best wel bijzonder, toch? Ja, heel veel mensen weten niet hier in Hulst dat wij hier op school het enigste school zijn die fietstassen maken. Hey, wij proberen onze leerlingen echt bedrijfsmatig op te leiden. Je ziet hier allemaal bordjes staan, doorzettingsvermogen, alles wat erbij hoort. Alleen die fietstassen, daar zijn we al jaren mee bezig. En als je een fietstas ziet, Nederland, België, Luxemburg, Duitsland, met houten planken aan de zijkant en een houtplankje aan de bovenkant met 4 gaten, dan weet je, dan wordt het hier in Hulst gemaakt. Oké, dus als ik een fietstas zie, dan denk ik van gelijk praktijkschool Hulst. En wat voor krant dat het ook is, alle tassen met houten zijkanten aan de bovenkant komen echt van de praktijkschool Hulst. Ik weet zeker dat ik erop ga letten als ik een tas zie. Ja, en we praten hier dus echt over een paar duizend per jaar. Ja, dat wilde ik net vragen. Een paar duizend per jaar. Een paar duizend, ja. En dat is een bedrijf vroeger uit Heikant en nou uit de Neuzen, die hebben dat gelukkig opgepakt. En ja, die leveren het hout. Wij zijn dus echt continu bezig met die plankjes te maken. Maar daarnaast nog veel meerdere dingen. Want als je ziet, alle werkstukken staan hier. Iedereen is welkom. En de deur staat altijd voor iedereen open. Dus, Hartstikke mooi. Heel veel succes. Hoor. Ja, Dank dat u wel, gaan we zeker doen. Ja, dat gaan we zeker doen. En Wel. het is een plezier om met die gasten te werken. Want je ziet ze bezig, want ja, anders staan ze hier niet. Hè? Nee, dat is waar. Ja, dat is oké. waar. Jullie Bedankt ook hoor. veel plezier. Ja, oké. Dames, jullie gaan ook naar de open dag bij de praktijkschool. Wat verwacht je ervan? Nou, ik verwacht een kijkje te krijgen in hoe de leerlingen hier begeleid worden. En ik kom zelf ook uit de praktijk, dus ik ben benieuwd naar de link tussen school en praktijk. Ja. Heb je er een idee van? Ja, wel een beetje, maar ik ben vooral benieuwd van hoe ze dan hier begeleid worden, hoe de lessen worden aangeboden en hoe we dat dan in de praktijk zien. Ja. Oké. Monique, voor jou ook? Ja, sowieso. Maar vanuit de politiek willen we ook wel goed op de hoogte zijn wat hier allemaal speelt. Dus wij zijn hier namens de VVD. Oké. Nou, in ieder geval fijne dag en laat jullie verrassen, want het is echt mooi hier binnen. Hè? Dankjewel. Ik heb hier voor me zitten Haley en Dilana. Wat zijn jullie aan het doen? Wij zijn theezakjes aan het inpakken voor sommige bedrijven die dat bestelt en dan verkoopt. Oké. En jij zit hier ook op school? Ja. Vind je het leuk? Ja. Nou, school is niet altijd leuk, hè? Maar Daarom. dit is wel leuk. Hè? Ja. En wat vind je van zo'n open dag? Wel spannend, want dan komen er zo nieuwe mensen en zo, maar wel leuk. Want dan leer je ook mensen kennen die volgend jaar hier naartoe gaan of zo. Ja, en je kunt wel laten zien ook wat je doet. Hè? Dat is misschien ook wel leuk, want het is niet altijd makkelijk om te vertellen wat je doet natuurlijk. Ja, dat is waar. En vind jij het ook leuk? Ja, ik vind het zeker leuk. En dit is allemaal thee? Ja. Verschillende... Niet te gek lachen, joh. Dit is allemaal toch gezellig hier? Ja. Ja, oké. Nou, ik zou zeggen, werk gewoon lekker verder. Ja? Dankjewel. Goed zo. Ik ben bezoeker van de praktijkschool. Klopt. Afgekomen open dag. Wat wil je zien? Zien wat of de mensen hier allemaal doen. En we zijn er toch als Energiebank bij betrokken geweest. Dus eens even komen kijken. Oh, je bent lid van de Energiebank? Klopt. Ja, we hebben samen met praktijkschool een leuk project 2 jaar terug gedaan. Dus hopelijk kunnen we er weer vervolg op gaan doen. En nu we hier toch zijn, wat is de Energiebank? De Energiebank is een organisatie die helpt de belangeloze mensen met zowel tips als producten voor de energie te besparen. Nou kijk, en dat is een mooie combinatie. Praktijkschool, Energiebank. Zeker wel, zeker. Ja. Mooie match. Ja, zeker. Veel plezier vandaag. Dank je. Hebben? Ik heb hier bij me staan Sam en Quint. Ja. Quint, wat ga je doen? We gaan hier aan de fietsen werken van school. Het is een schoolfiets en die is kapot. We doen de onderhoud van de fietsen. En ik zie dat er een nieuwe standaard op gemaakt gaat worden. Doe jij dat ook? Ja, dat doe ik ook allemaal.
Meestal doe ik hier, want ja, deze die kan helemaal niks. Oh, die kan helemaal niks. Nee, opleider. Dus hij is in opleiding bij jou? Ja, dat is een opleiding. Oké. Maar volgens mij gaat dat wel lukken, hè? Vind je het leuk hier op school? Ja. Ja hoor. Ja? Zolang we hier zijn wel, hè. Ja, hè? Zolang in het metaallokaal zijn we blij. Oh, oké. Nou, dat is in ieder geval een compliment voor de onderwijzer, hè? Voor de leraar. Hè? Ja. Nou, we gaan zo even kijken of de meneer Nico, of die het wel kan, hè? Ja? Dat is lang geleden, maar ik ben eigenlijk fietsenmaker van opleiding gedaan, dus ja. Nou, dan gaan we kijken of het lukt. Ja? Ja. Goed zo, laat maar zien. Heel goed. Ja. Maar je hebt hier ook op school gezeten, hè? Ja, ik heb hier ook al wat jaren geleden op school gezeten, ja. Oké. Nou, ik vind het hartstikke leuk dat jij dit doet, want je bent als vrijwilliger hier aanwezig, hè? Ja, dat 2 klopt. dagen in de week? 2 dagen in de week. Ik kreeg het te horen van jouw docent. En niet van de meneer hier. Van de Maandag en donderdag zit ik hier. Ah, oké. In ieder geval, nou, dat komt helemaal goed, hoor. Ja, maandag doe ik meestal alleen de fietsen en donderdag heb ik met hem dan met zijn klasje. Doe ik dan de fietsentechniek, de fietsen nakijken, alle bouten, moeren, alles goed vasttrekken. Ah, oké. Een hele klus. Ja, dat is een klus. En de mountainbikes mogen ze ook doen bij mij. Oké, super. Nou, in ieder geval succes, hè? Dankjewel. Peter, jij bent hier brugcoördinator, heb ik begrepen. Op Brugfunctionaris. Brugfunctionaris. Ja. Wat houdt dat in? Nou, dat houdt eigenlijk in. Dat is een functie die eigenlijk gesubsidieerd is. En waardoor we dus de mogelijkheid hebben om wat dichter bij de ouders te komen. Dus ouderbetrokkenheid vergroten. Ouders ook vaak die geholpen moeten worden. En dat kan zijn dat ze inderdaad bijvoorbeeld bepaalde brieven niet goed kunnen lezen. Of ze zitten met een probleempje dat ze bijvoorbeeld iets met geld tekort komen voor de bus te betalen. Of een abonnementje. Of voor een sportclubje voor een van de kinderen. Dan probeer ik te helpen van hoe kunnen we dat zo snel mogelijk oplossen. En dat is aan de ene kant voor de ouders. Maar eigenlijk is het ook indirect natuurlijk voor de leerling dat we het doen. Hele mooie functie. Ja, ik wil net zeggen. Een hele mooie combinatie natuurlijk om zoiets gerealiseerd te krijgen. En fijn dat het ook gesubsidieerd wordt. Klopt. Zit het erin dat het blijft? Ik hoop het. Het is voor 3 jaar gegarandeerd. En na 3 jaar dan kijken we verder. Ik hoop het wel. Niet alleen voor mezelf, maar met name voor de school. Want het voor de is echt kinderen, hard hè? nodig. En voor de kinderen. Zeker wel. Ja, Nou, in ieder geval succes met jouw werkzaamheden, want volgens mij is het dringend nodig, hè? zeker wel. En dankjewel voor het interviewtje. Ja, dank je. Colin, jij bent hier docent in de praktijkschool en volgens mij ben jij de baas over de keuken. Ik ben de kookdocent inderdaad. Ik doe op bijna alle dagen dat ik eigenlijk in de keuken sta. En op woensdag draai ik restaurant met een groepje leerlingen. Waarbij we groepen verzorgen van gasten die een heerlijke 3-gangen menu komen eten. Oh, die kunnen hier ook nog komen eten? Ja, klopt. We bieden 4 vaste groepen die ik heb. Die bieden we iedere keer dat ze komen bieden we een 3-gangen menu aan wat iedere keer verschilt. En dat probeer ik een beetje met het seizoen mee te gaan. Dus nu zijn we bezig met asperges. Nu kan het nog. Het is heerlijk aspergesoep, asperge met ham en eibotersaus en een lekkere chocolademousse als toetje bijvoorbeeld. Oh, nou, dat is wel smullen. En hoeveel leerlingen heb je nu? Op de woensdag draai ik met een stuk of 8 leerlingen. 2 staan in het restaurant en de rest staat bij mij in de keuken. En de zelfredzaamheid kooklessen die ik ook nog geef, daar zitten we meestal rond de 12 leerlingen per. Nou, wij gaan even kijken, want ik zie daar hele mooie hapjes staan. Dus we gaan eens even die in beeld nemen, hè? Ja, en proef ze ook. Ik hoop dat ze lekker zijn. De leerlingen Ga ik wel vanuit. gewerkt. Prima, dankjewel. Dankjewel. Heb je hem zelf gemaakt? Nee. Nee, wel meegeholpen zeker, hè? Nee. Ook niet? Nee. Wat heb jij dan gemaakt? We hebben 3 hapjes gemaakt. De scampi's? De scampi's met de meloen? Ja. Maar die zien er ook heel mooi en deftig uit, hoor. Ja. Ik vind het zelf ook. Ja? Super, hè? Beste kijkers, wij hebben vandaag een kijkje genomen bij het jubileumjaar van de praktijkschool in Hulst. En het is onvoorstelbaar hoeveel ambachten hier eigenlijk, hoeveel les daarin gegeven wordt.